Dag, welkom bij het Innofoam Nieuws. Vandaag gaan we het hebben over onze nieuwbouwplannen. Samen met de architect Romy Dekker sta ik voor het kavel waar dat staat te gebeuren. Romy, kan je wat over jezelf vertellen en over je specialisme? Dankjewel, Sherik. En heel graag zelf. Ik ben Romy Dekker en ik heb bouwkunde gestudeerd aan de Technische Universiteit van Delft. Ik ben architect en ik heb een grote passie voor het bouwen van duurzame gebouwen. Waarbij ik gebruik maak van natuurlijke materialen zoals hout, steen, glas. Ik begrijp dat huizen uit dit soort materialen kunnen worden gebouwd, maar een bedrijfsgebouw? De opdracht die ik van Johan heb gekregen is om een licht gebouw te ontwerpen dat geschikt is voor een specifiek doel, namelijk de assemblage van Innofoam producten. Er zal geen opslag komen, daarvoor heeft Innofoam andere gebouwen. Het is dus niet de bedoeling dat er een zware betonfundatie onder het gebouw komt. Ik zal een specifieke stenen ondersteuning gaan ontwerpen. Heb je al een specifieke vorm in gedachten of kun je misschien een tipje van de sluier oplichten? Zeker. Het is de bedoeling dat het gebouw de vorm krijgt van een fabrieksal zoals je die vroeger zag. Met een zogenaamd sheddak, waarbij de zonnepanelen voor energieopwekking zorgen en glas aan de schaduwkant voor lichtinval. En de bedoeling is ook dat het gebouw volledig onafhankelijk van nutsvoorzieningen gebouwd wordt. De constructie zal volledig van hout gemaakt worden en de buitenwanden ook. Ik zal daarvoor een speciaal systeem gebruiken dat maximaal isoleert met een natuurlijke isolator. Mijn opdracht is dat er geen beton, staal of kunststof gebruikt wordt. Wat een mooi plan! Volgens mij zal het heel fijn zijn om in zo'n gebouw te mogen werken. Ja, zeker. Het is ook bewezen dat het werken in een gebouw van natuurlijke materialen heel goed is voor het lichaam en de geestelijke gezondheid. Dus het zal het werkplezier zeker ten goede komen. Zijn er verder nog plannen voor het gebruik van het pand? Ja, er zal een bedrijfsfitness komen, zodat de Innofoam-medewerkers laagdrempelig aan hun conditie en gezondheid kunnen werken. Dat vindt de Innofoam-directie heel belangrijk voor de gezondheid van de medewerkers en natuurlijk voor de stabiliteit van het bedrijf. Naast de ruimte voor bedrijfsfitness realiseren we ook een nieuwe ruimte waar seminars gegeven kunnen worden. Wat een goed nieuws! Dank je Romy voor je informatie. Hou je ons op de hoogte? Heel graag zelfs. Ik hoop jullie snel meer te laten zien. De oprichter van Innofoam staat hier naast me, Johan Koekoek. Johan, wat een ambitieus plan, zo vlak na de opening van ons R&D-center. Ja, het gaat inderdaad snel bij Innofoam. Maar regeren is vooruitzien. En met name onze assemblageactiviteiten, zoals het maken van onze lichtschermgeneratoren en skits, vereisen een verbeterslag. Daarvoor hebben wij een gebouw nodig wat prettig werkt en wat niet heel zwaar uitgevoerd hoeft te worden. Romy heeft daarvoor een prachtig plan gemaakt, bestaande uit een gebouw wat uit natuurlijke materialen bestaat. En wij denken dat we daarmee de toekomstslag kunnen maken. Romy sprak hier al over. Duurzaamheid is dus een belangrijk onderdeel. Ja, duurzaamheid is inderdaad belangrijk voor ons. In 2009, toen we dit gebouw hebben gebouwd, waren we daar al mee bezig. Dit gebouw wordt dus door aardwarmte verwarmd en zomers gekoeld. We hebben dus ook geen gasaansluiting in dit gebouw. En we hebben daar de afgelopen 12 jaar enorm veel geld mee bespaard en ook de CO2-uitstoot daarmee enorm beperkt. Onze warmtepomp in dit gebouw heeft zoveel overcapaciteit dat wij ook onze nieuwbouw, het R&D-centrum, ermee verwarmen en koelen. Zeer efficiënt dus. Wil je het nieuwe gebouw ook weer op die warmtepomp aansluiten? Nee, dat kan technisch niet. Maar ik denk er wel sterk over na om het nieuwe gebouw uit te rusten met een solar ice installatie. Het is een zeer nieuwe technologie die bijzonder efficiënt werkt. Maar wij proberen als innovatief bedrijf op alle fronten mee te spelen, dus ook in onze bedrijfsvoering. Dank je voor je toelichting, Johan. U ziet, er zijn altijd ontwikkelingen bij Innofoam. Ik dank u voor het kijken en graag tot het volgende Innofoam Nieuws.